Goed mannen, ik stel voor dat wij... Ik wil voor jullie een presentatie houden over de vinken. In Romte volgen we 4 groepen burgers die haar directe omjouwing een beetje mooier meidje willen. We reizigen van Blijen, de Pijnemieren, Orde Bekeep, hoe Koudem naar Snits en volgen de plannen voor een buurtuin, een wenweek in de natuur, het omvormen van bosk naar park en de bouw van de terp van de toekomst. We volgen deze meesken in goeie en in minnetijden en zorgen wat ze al je van elkaar krijgen. In deze eerste aflevering komen we in de kunde met Marianne Faber, die de karren loopt voor de buurtuin in Snits. Met de mooie in Orde Bekeep, die het grote plannen heeft voor de bosken. Met de idealisten van de Pijnemieten, die het in de natuur wenjen willen. En met Dwarpsbelang Blijen, een Liedsdwarp dat grote plannen had. Ik ben gewoon heel blij. Ja. Ja, het is gewoon een wonder dat het zo is. Ja. Ja, dat is het. Ja, het is echt gewoon ontroering van mooiheid. Wat een pracht. Dat we dat hier hebben, ja, dat gun ik iedereen. Marianne Faber begon in 2009 vol goede moed aan een plan voor de buurtuin op het braakliggend terrein achter haar huis in Snits. Ze dacht dat de tuin er in 2014 wel wezen zou, maar dat pakte oors uit. Het kostte jaren en jaren om alles van elkaar te krijgen. Maar zo'n begin dit jaar kan er echt bouwd worden aan de buurtuin. Ik ben al vanaf 2009 bezig en ja, de gedoe gewoon, mijn asbest in de groen en ja, hoe moest dat dan? Maar nu hebben we dus alle groen die je laai eruit. Alles wat er stier is ik voort. En het is weer onvuld met naaie groen van Krek Boetensnits. En dat hebben we hier nu. Voor de zomer is je gers en bloemen en speeltoestellen. Want die speeltoestellen hebben we vorige week besteld. Goed mannen. Deze groep Mooie had Krek de aanvraag voor een subsidie voor een nieuw project klaar. De groep wil de bossen die het op Orde Bekeep liggen, weerombrengen naar de oorspronkelijke parken, zodat ze eerder door de verneemde tuinarchitect Roodbaard betocht binnen. De bosken aan de zuidkant van het dorp zijn al opknapt, maar nu binnen de bosken aan de noordkant aan bar. Hier is het in wezen ontstaan. We hadden hier een hertenkamp. Dat dateerde van 1965, maar was enorm gedateerd. Dennis Benedictus kwam toen met het voorstel: is er misschien niet wat om de koepelbos er ook bij te betrekken? De eerste samenwerking, maar dat was natuurlijk heel gek, hè? Want ik ging met 2 of 3 wat oudere mannen op pad en die waren een beetje brommerig, een beetje zo van, man van Stadbosbeheer, die wilden eigenlijk nooit wat. Ik blijf het nog steeds uniek vinden dat een plan wat uit de dorpsgemeenschap naar voren komt, dat daar een overheid op inspringt, in dit geval naar Staatsbosbeheer, en dat je samen in een soort participatie toch een prachtig geheel ervan kunt maken. En dat blijf ik dus vrij uniek vinden. En ik dacht, ja, ik ben een beetje oude man op pad en wat wilden die eigenlijk? Maar ik merkte wel dat we eerst even een beetje naar elkaar toe moesten groeien. En op het moment dat we eigenlijk zeiden, nou ja, maar dit is jullie bos, hè? Jullie als burger, jullie moeten hier in leven, jullie mogen hier in zijn, hè? Je wordt in getrouwd, nou er worden foto's ingenomen. En dat heeft eigenlijk toch gezorgd dat we een betere relatie met elkaar kregen. Eigenlijk moeten we zeggen dat we hier vanwege de bomen het bos niet meer kunnen zien. We willen ook van een bos een park gaan maken. En in een park betekent het, je moet weer vergezichten kunnen krijgen. Je moet door het park heen kunnen kijken. En ja, dat kost wat boompjes. Ja. De schoonheid van een boom zie je eigenlijk pas als die echt vrij staat, als je de hele omvang van de boom kan zien. En dat betekent dat dat wat er echt direct omheen staat, ja, dat moet je weghalen. Het is niet anders, zo'n boom moet ruimte krijgen en dan, dat je hem ook van afstand kunt zien. En dan is hij schitterend. In Orde Bekeep matte de BM'en uit.
Voor de buurtuin in Snits is Marian Faber met de rest van het bestuur op visite bij kweker Alkema om fruitbiemen uit te zieken. Joert komen wij hier om te zien wat voor biemen er hast. Ja. En we willen graag een goed advies over wat een mooie verzameling biemen is die geschikt is voor de boomgaard. We beginnen samen bij ons, dus even het even zien. Ja. Ja, daar is vaak het altijd wel een beetje. Dit zijn hoogstammen. Ja. Maar een hoogstam, als dat goed just, is een hoogstam. En als ik het even zien laten. Dit is een hoogstam. Ik ben zelf goed in 80. Is meestal op 12 meter maar de kroon. Maar op een gegeven moment dat er appels aan hingen, dan hingen die takken terug naar beneden. Ja. En dan hing het dat eigenlijk op navel ligt, dus een beetje op 1,50 meter. Hingen de onderste takken eigenlijk terug. We hadden natuurlijk wel wensen, maar wat ietbaar wezen en appeltaarten wat we maaien kunnen. En ook net dat al het fruit tegelijk eraan komt. En dan een stoofpark in de skoft lezen. Dus dat is wel heel fijn. Nou, wie had het al over? Nou ja, mooie vruchtbiem. Dat ik denk, oh ja, daar heb ik het iets verstoord van. Nee, dus leuk. Busy Snits al dwaande met de inrichting van het terrein. In Blaja is er nog langs via net. Dwarpsbelang presenteerde der eind april op de I-vergadering een plan voor de terp van de toekomst. Het groeien van zo'n terp, dat is zo interessant. Zoals ik net al zei, het veranderde landschap, dynamiek. Het plan is om boetendieks een terp aan te lezen. Wij winnen iets achter een hele hege dik en we hebben geen verbinding meer met de zee. De zeedik die is die in de jaren 90 op Delta heeft gebracht, dat is ongeveer 9 meter boven NAP. Dus dat is een soort barrière tussen het binnenlandse loon, wat vroeger ik al je zeewest is trouwens, maar en het Boetendiekse loon. En wij willen die terp, het Boetendiekse, realiseren zodat de meesten er weer kennen om het gebied zodat wij er nu stonden om dat te beleven. Dat is heel wat anders dan je op een zeedik stond. Het is eigenlijk al een plan wat heel lang al suddert. En nou ja, op een gegeven moment zei je van nou, er moet wat gebeuren. Hè? De krimp, waar natuurlijk kwam in het nijs en overal wie krimp. En ja, begin meestal toch dingen uit te vinden en zei je rek. Dus met de gemeente en met al je adviseurs. Dan sta je midden in een natuurgebied. Je hoort wel je vogeltjes om hen, de lurken stjongen je nog en de kluten vliegen hier voorbij. Dus daar moet wel rekening mee gehouden worden. Vaak als je wat door in zo'n natuurgebied, dan moet je dat ook weer compenseren. Dus, we zijn er nog net. Dus een terp groeit. En hoe laat je dat groeien dan zien van een terp? Nou, daar hebben wij iets op bedacht. De meesten zijn enthousiast verhaal van Ruud, dus ja, prima. En wat is nou de eerste stap? Ja, de natuurtoets, die gaan we nou eerst beginnen. We gaan maandag weer vergadering met de projectgroep, dus dan maken we dit plan en dan wordt het in gang gezet, denk ik. Ik was hier in mei 2018. Ja? Ja, echt hier. Bij 44 mensen pionieren, 82 hectare keepje van de eigenaar, dat is de gemeente Smellingelaan. En dan het gebied mij kon ontwikkelen. We doen het alles zelf, we hadden gelukkig hulp bij. Maar het is uniek sowieso in Nederland en wij hebben ook voorbeelden van buiten Nederland waar ik op deze schaal op deze manier invulde, maar ik slag het. Wen je in een natuurgebied en dat ik onderhouden. Dat is in de basis het idee van de Pijnemieren. Soms denk ik er wat over na, wat laat ik nou na op deze wereld? En dan denk ik, dan laat ik hier een mooi huis na en een mooie kavel na, een mooie tuin na. Dat klaar is voor de toekomst, waar andere mensen... Ik hoop dat ik er een tijd van kan genieten, maar dat andere mensen daar later ook weer van kunnen genieten. En dat dat gewoon past in een duurzaam bestaan. De kiem is lijn in 2008. En wij zijn als kopervereniging opgericht in mei 2013. Dus vanaf dat moment zijn we actief bezig om kopers te werven en het plan te maken van de 44 kavels in dit gebied. Wij hopen en wij gaan ervan uit dat de eerste peel op 1 december gaat werken.
Na weken eerder voor de Pijnemieren een cruciale geerkomsten. Begint voor Blijen het vergunningtraject en wordt er in snits via de bouwt aan de buurtuin.